Mag ik nog wat doen? Maar gewoon... ja? Geweldig. Hartstikke leuk dat je met me joggen naar je video van de Friese vlogger. Joert, had ik voor de verhoring eens even een soort van thema, dacht ik. Want ik jij de hele tijd maar overal dat het overal duurder wordt de hele tijd. WhatsApp en zo. Dus ik dacht, ik ben wel heel benijd naar wat de meesten nou eigenlijk voor bespaartips hebben. Bouwidee naar Dema. Nee, man, nee. Dat is een kennis van mij, daar mochten we de kaart even verlenen. Maar zeg je nou Nadema of Nadema? Nadema. Ja, helemaal goed, jongen, helemaal goed. Nadema. Ja, en ben je gewoon verbouwen? Nou, eerst even slopen, hè. Dat moet ook even. Want ik ga je dat bouwen zien waar het heel duur is. Oh, jongen. Dat bouwmateriaal 30-40% erbij. Hey. Allemaal door die rotoorlog. Hè? Maar waar ben je hem van? Hey? Je bent van een YouTube-kanaal, de Friese vlogger. Die vregen de meesten op straat even wat ze het... Wat ze aan het... Ja. Oh, geweldig, jongen. Maar ik ken het Fries preutelen. Maar dat maakt er niks uit. Nee, jongen. Nee, wij komen uit Haas. Nou, dan ken je dat net, nog. Ken je dat net of hoor je het dan net? Nee, wij kennen dat net, jong. Doe zo'n bewollen. Oh, dat is mooi toch, je Friese, hè? Dat hoort erbij, toch? Ja. Alles hoort bij Friesland, hè? Maar duur het bouwmateriaal, maar bespaar je dan ook op het bouwmateriaal? Ken dat? Besparen? Nee, dat doen ze nog net. Zo'n maar ze kennen van... Wel de second, hè, dat ze slopen. De speakers eruit, de schroeven eruit en dat is het weer gaan gebruiken. Ja. Ja, de carrière, ja, dit is meer punt, denk ik. Maar... Ja, dit is echt... Ken je dit nog hergebruiken? Nee, dit moet naar de stort. Dit moeten we even naar de stort brengen. Ja, joh. Ja, nee, maar zo'n ze kennen van, nou, ooit broek ik Ierkenhout, nou broek ik Fjorrenhout. Ik doe maar iets, maar... Oh, nee, tegenwoordig is het allemaal vuren, jong. Tegenwoordig is het allemaal vuren. De eiken was het vroeger, hè? Even dat donkere hout, hè? Dat hadden mensen vroeger. Maar dat is niet meer zo. En nu is het allemaal vuren. Maar ja, ondanks dat het vuren is het nog prijzig, jongen. Nee, maar waar komt dat hout bij dan, dat het zo duur is? Finland, Zweden. Ja, en stookkosten zijn duurder, dus dat is allemaal duurder worden, hè? Ja, wat is niet duurder worden? De boodschap, misschien de staatslot niet. Hé, de staatslot is niet duurder worden. Ja, maar ja, dat levert sowieso niks op. Ja, dat weet je niet. Sorry. De tiende, dat trekt hij weer, hè, hier. De tiende. Maak je er klaar voor? Dit is een mooie night. Ja, ik vind het een hartstikke aardige man. Ik heb altijd bij de ING zitten en nu... en dan kwamen we altijd hier om staatslot te halen. Dan zaten we daar, hè, in die poort, weet je wel. Maar wat weet je bouwen dan? Wat komt je eruit? Dat weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. Het wordt eerst even sloopt en nu gaan ze weer opbouwen. Maar wat het precies wordt, weet ik niet. Altijd een mysterie. Ik ben stem aan het ronselen, want ik kan een samenwerking winnen met deze rapper, De Dean. De Dien, die ken ik niet. Wie is dat? De Daan Boom van Streetlab. En die heeft, nou ja, dat maakt niet uit, maar die heeft een serie op YouTube en ik zit bij de laatste 3. Ja. En ik ben eigenlijk nu stemmen aan het ronselen, zodat ik een samenwerking met hem kan krijgen. En hoe kan mensen nou stemmen dan? Nou, kan ik dat even op camera doen? Nou, maar joh, van neem stop. Ja. Ga naar kpn.com/De Dean en stem op Reptiel. En dan kan ik een samenwerking met hem winnen en dan komen al mijn dromen uit. Maar du bist een reptiel, toch? Net? Ja, ik ben Reptiel, ja. Ja, ik heb wel eens van dieet, maar ik ken... Ja, ik heb jou in een film gezien, hè? Oh ja? Jazeker, ik ben op de hoogte. Dus daarom, ik denk, dit is de ideale moment om nu... Ja, dus je moet op die stemmen en dan hast je een gearworking met De Dien. De Dean, ja, en dat is best wel een bekend iemand. Dus ja, ik ga nu naar het station toe en dan ga ik stemmen ronselen. Nou, de vraag van Joert is, bespaar je jou echt nou de ding wat duurder binnen? Nou ja, je ziet het wel, hè. Ik kom net van de markt af, dus... hoewel het niet goedkoper is, denk ik, hoor. Maar bewust eigenlijk niet. Nee, dat komt nog wel, denk ik. Je zoen inderdaad, ja, weet je, is het een bespaartip, de markt? Nou, ja, alles is een beetje bij elkaar, hè. Ik haal hier altijd even een visje. Nou ja, dat hebben we in de winkel niet. Hè? Vers. Nee, net zo goed de mensen. Nee. Nee. Ik had wel zo'n lekker bek uit de Albert Heijn wij halen. Die moest nog zelfs waren meidje, maar dat was natuurlijk niks vergeleken met de echte werk. Dat is helemaal niks, dat moet je niet weten. Maar normaal, ja, ik ben op een fiets. Dat is ook een besparing, hè? Alleen het is elektrisch, maar... Niet besparen op eten? Ja, minder eten of zo. Ik koop te veel eten wat niet nodig is. Ja, Zoals wat voor eten dan? koekjes en zo. Koekjes en koffie. Ja. En niet naar de station supermarkten gaan. Die zijn heel duur.
Dat is wel een goede tip, ja. Die zijn duurder. Is die op het station, die Albert Heijn, is duurder dan de normale? Ja, veel duurder. Er is daar één Arizona voor 1,20 € naar 2 euro of zo. Dus niet doen. Heb jij nog een goede bespaartip? Weet ik niet. Ben je aan het besparen überhaupt? Ja. Ja, maar ik heb geen tips. Maar waar bespaar je zelf op dan? Ja, alles behalve eten. Ja. Alles behalve eten, maar Ja. dat zijn heel veel dingen eigenlijk. Dus Ja. je bespaart niet op eten, maar op de rest wel. Ja. Ja. Telefoonabonnement of zo misschien Nou, dat je weet dat... ik niet. Geen telefoonabonnement? Nee. Heb je wel een telefoon, toch wel? Ja. Oh, zo, maar heb je dan SIM-only? Of een, hoe moet ik het zeggen, prepaid of zo? Ja. Oké, ja, dan heb je het ook wat meer beter in de handen, hè? En heb je nog een goede bespaartip? Ja, goed plannen als jij geld gekregen om je werk. Dus goed plannen voor. Goed plannen als je bijvoorbeeld naar de supermarkt toe gaat, Ja. dat je dan met een lijstje er naartoe gaat. Ja. Ja? Ja. Waarom is dat belangrijk? Dan kan je weten hoeveel geld heb je elke maand gebruikt. En ja, zoiets. Ja, goed toch? Ja, nou, hey, dankjewel. Nou, de kachel wat lager zetten. Ja, wij zetten de kachel wat lager. Dat bespaart goed. Kreeg je het dan net kort? Ja, het kantelpunt zit ergens op 16,5. Vind ik wel aardig leeg hoor. Ja. Ja, dan we even een trui extra aan doen, dan is het meestal wel goed. Hè? We hebben een huis op het zuiden. Hè, dus dan, als er zon erin zit, dan is het al gauw bij ons wel wat warmer. En werkt het direct? Kan je het vernemen? Wat zei je? Merkt u het? Werkt het? Ja, nee, ik denk als ik bij de anderen hoor wat de energieprijs is, dan is het bij ons wel de helft lager. Ja. Sexy Hill is inderdaad ook vrij leeg. Hè? Want je van u gaat meestal, nou ja, kamertemperatuur 20 graden, 29 graden, Sexy Hill. Je bent er ook wel aan. Hoe snel went het ongeveer? Hoe lang moet je dwars voordat je er echt om went? Dat je denkt van, hé, lekker warm, Sexy Hill graden. 1,5 week, 2 weken, zoiets. Dat is raf. Ja, zeker. Ja. Radio wordt ik om de meesten? Ja, dat moet je voor iedereen zelf bepalen, maar ja, bij ons werkt het wel. Een pantoffels aan en even een extra trui en dan is het toch gauw warm. Als je de markt, daar zeggen ze vaak van dat het nou ja, een goede besparende tip is. Hè? Want ik ben soms goed keerper op de markt. Maar wat ik vaak haast bij de markt is van die vergezen hapjes. Hè? Dan gaan ze bijvoorbeeld dingen hier te staan en dan kun je wat opeten. Een stukje stokbal, even prouwen. Hè? En nou ja, als dan zou willen wat alles stands bij de helg is, dan kun je waarschijnlijk een aardige hap binnen krijgen. Maar de vraag is nog wel even, meneer, mag ik je wat vragen? Mag ik u wat vragen, meneer? Nee? Sorry? Oh, u verstaat geen Nederlands? Nou, dan wil ik lijst te praten natuurlijk. Ik hier een heel belangrijke vraag aan deze man. Maar dat gaat nog niet erop, want deze man die praat geen... Ja, nou vraag je steeds wat ik net weet. Jo, bespaar je net? Nee, nergens op. Net nedig? Nou, nee, net niet echt. Nee. Mijn vrouw had een crème en ik heb mijn pensioen. En we reden diesel, dat het valt nog een beetje mee. Nou, wel de bus wel wat meer steenletter doos. Oh, die hadden wel rekken met je denken van nou, misschien toch even wat vaker op de fiets. Ja, dat, maar luister hier, als je dan voor 2 euro nou wat voor een liter diesel. Ja, daar word je net vrolijk van. Nee. Ik had eerst in de tank 131 euro. Ik denk, verdomme, ik kon wel mijn vrachtauto staan, maar dat weet net. Maar daar is niks aan. Nee. Maar goed, een oor had het waarschijnlijk moeilijker dan het beide. Het valt voor jou nog wat aan. Je verneemt het nog net zo bord. Nee, gelukkig net. Ik heb mijn biertje naar Kebi. Net dat je denkt van nou, oors dronk ik misschien, ik weet niet hoeveel op een dag en dat ook nog de helte. Nee, praktisch geen nergens door. Ik hel het uit Duitsland waar je dat... Dat is ook wel een soort van bespaartip, hè? Bier in Duitsland waar je. Ja, nou, we reden diesel. Dat is het juiste dan echt net. En als ik het door Duitsland waar hel, nou, dat scheelt me... Nou, ik denk meer dan de helft. Maar de diesel of met bier? Of beide? Nee, diesel is in Duitsland jaarder. Diesel is jaarder. Maar als ik een treetje bier hel, dan ben ik 1,70 kwijt. En dan ben ik hier zo'n 8 euro. Zo'n euro, ja, denk ik. Treetje hele liters dan, hè? Ja, nou, dat scheelt nogal. Ja, dat bedoel ik maar. Nou, dan houdt de vogel en klaar.
Ja, een bus, dus dat kan aardig wat in. Nou, die bus die leidt ook vol, maar... nee, we hadden een dingje liggen, dan gaan die tenten gaan eruit en dan ga ik hem vol. En dan één keer in een sapeltier daar even heen en wat lekker eten meenemen. Dat vind ik altijd best een beetje in Duitsland. Ja, als daar in drinken wij helst, dan moet je in flesjes of in blikken. Dan mag je het ook wel weer ombrengen, want er staat heel op. Ja, daar staat overal statiegeld op. Op alles. Ja. Maar goed, dat ik... Luister, ik ben flessen rum. Dan kijk ik voor onder de 6 euro heb ik een fles rum. Dan ben ik hier 15, 16 centjes euro voor kwijt. Nou, dan denk ik door mij. Daar wat heen, daar wat heen, daar wat heen. En van Jan allemaal wel eens wat mij. Nou, klaar. Degenen die daar bij de grens zijn, die gaan altijd in de grens worden om te boodschappen. Hij kennen ze daar in Winschoten. Die boodschappen net in eigen stad net. Nee, dat gaat al in naar Duitsland. 10 minuten rijden dan steeds in Bonden van verder hoeven net. En dat scheelt aannomelijk, ja. En normaal benzine en diesel ook wel, maar dat gaat op het moment net zo uit. Nee. Diesel is goedkoper. Die Nederlanders te meesten van het dik af. Ja, net, je moet net onder de dik wijzen. Dat is sowieso hartstikke duur. Ik duur. dan best 32 kwijt dat treft. Maar goed, is een goede tip. Je moet af en toe in Duitsland daar begreep ik wel. Johan net meer een bespaartip? Nee, je bespaart? Oké. Nee, hij doet alles op fiets. Het leven wordt steeds duurder. Vanwege de inflatie en zo. Hè? Dus nog vreemd de meeste om stil even als ze een goede bespaartip hebben. Meer naar de markt. Allemaal naar de markt. Allemaal naar de markt. Dan kan je besparen. Denk ik. Ja, je weet het net zeker? Oh, joh, had je een marktkraam hier? Ja. Het is wel grappig. Ik was ooit in de jaren, wanneer was dat? Jaren 90. Toen ging ik op school. En ik vond school doodsaai. En toen ging ik allemaal milieuacties opzetten. En een van de grootste acties die ik heb gedaan was dat we als scholieren bewust omgingen met gas, met zeg maar, verwarming, maar ook met elektriciteit en water. En aan het einde van het jaar gingen we uitrekenen hoeveel we hadden bespaard. En van die bespaarnis kregen we de helft van, door het scholieren. En dus hadden we met de gemeente afgesproken. Nou, daar hadden we echt duizenden van D-mark was dat toen, hè? Dus duizenden gulden bespaard toen op jaarbasis. Ja. En dat houdt dan gewoon in, doe het licht aan, doe het licht aan als je het nodig hebt. En doe het daarna weer uit, deuren dicht. En ja. Doet u dat nog steeds dan? Dat u bespaart op gas of zo, op elektra? Ja, gewoon, ja, het zit er wel in, ja. Ik heb ook altijd, toen ik al woonde, toen ik het huis ging kopen, heb ik heel veel gewoon geïsoleerd. En de bouwvakkers hielden me voor de gek. Ja, het hoeft toch allemaal niet zo dik enzovoort. En ik bedoel, wat je niet nodig hebt, heb je niet nodig. Het gaat gewoon voor mij ook meer om, niet eens per se omdat het nu niet in Rusland moet hebben, maar meer om, ga gewoon bewust om met grondstoffen van moeder aarde. Ik bedoel, dat hoef je niet te verspillen. Ja. Er zijn ook andere dingen waar u bespaart, hè? Gas, elektra, maar er zijn ook andere boodschappen, ik noem maar iets, of andere dingen. Heb je nog bepaalde tips of zegt u van bespaar daar juist nooit op? Op het eten zou ik nooit besparen. Maar ik verkoop ook goed eten. Nee, maar weet je, ik ben nooit zo iemand die... Kijk, als ik iets belangrijks vind, dan koop ik het liever 1 keer goed dan 2 keer rommel. Dat is wel zo. Maar ik heb met heel veel dingen ook niks hoor. Met auto's heb ik ook niks. Ja, dan koop ik een tweedehands auto in Duitsland, zo'n oude Toyota. Deze is van u? Of? Ja, zo'n oude Toyota. Ja, die... Weet je, je kunt het leven ook zo duur en goedkoop maken als ik wil. Bijvoorbeeld die Toyota. Hè? Toen heb ik enkele jaren terug, alweer 6 jaar terug, voor €5.000 gekocht. En ik rij elk jaar zonder moeite mee. Ga ik door de APK, is daar nooit iets mee. En als die ooit wat minder wordt, dan ga ik hem verkopen. Dan krijg je er nog steeds €3.000 voor. Hè? Dus dat is gewoon... Ja, je kunt ook de auto's nieuw kopen. Ja, dat kan ook. Dan heb je wel heel veel afschrijving. Een goede tip, koop geen nieuwe auto. Als je daar blij van wordt, moet je dat doen. Maar ik zou dat niet doen, nee. Dan ga ik liever minder geld verdienen en met mijn kindjes spelen. Of in de zon liggen, of tuinieren, of lekker koken. Dan geld verdienen om zo'n duur auto te kunnen onderhouden. Maar ja, dat moet iedereen zelf weten. Hij heeft ook nog goede bespaartips. Bespaartips? Wij mij besparen. Hier hebben we geen geld meer.
Nee. Maar misschien kun je busparen, hè? Busparen. Dat je net besparen, maar busparen. Dus dat je wel wat meer centen bij jezelf houden. Ja, je had dan ben je zo wel kwijt. Je gaat niks meer hoor. Ze donderen in Den Haag, feest volle voort. Onnodig. En de meesten hier in Nederland kunnen me verrekken leden. Ja. Maar zeg je ook moet dat besparen dan? Dat je wensen besparen of net? Geen vragen meer. Nee. Of besparen je net? Nee, helemaal niks meer, jongen. Maar zo'n sparen met hem alleen voor de... Ja, besparen. Bezuinig je ook ergens op. Misschien is dat beter meer. Naar mijn vrouw toe, jongen. Want die kent beter even zeggen of ik, want ik zit nog even met de klant. Of ik bezuinig? Nou, nee. Nee, eerlijk gezegd niet. Nee. Hij was nog een goede bezuinig tip. Jongen, ik weet het niet. Waarmee je bezuinigen? Het leven wordt om een hartstikke naar duur. Je kan niet bezuinigen op eten, want dat gaat ook deur. Het enige is de luxe eromheen, denk ik. Zoals dit, de kleding. En dat wat minder wordt. De andere luxes. Ja. Maar geen gouden tip? Nee, had ik die maar. Ja, dan was ik weer opnieuw miljonair. Zijn ze nog opnieuw miljonair? Of? Nee. Weet je, ik heb niks, maar ik ben heel rijk van mijn gevoel. Dus zo in die trend ben ik heel miljonair. Het zit natuurlijk net altijd op een bankrekening, hè? Kijk, en zo is het. Ik ben gezond, mijn gezin is gezond. Mijn familie is gezond. Ik heb nog niks te klagen. Wij kunnen gelukkig nog ons redden. Laat het daarop houden. Maar voor ons zal straks ook de minder-tijd aankomen. Ik zal het ongetwijfeld straks ook vernemen. Ja, en dan zien we het wel. Wat moet je doen? Je kan niks doen. Is dit een Friese vlogger? Ja, ik ben de Friese vlogger, ja. De enige echte. Ja. Hoe smaakt wat ideo eigenlijk? Ja, dit is een kippetje. En daar zijn we eigenlijk helemaal fan van. Ja. Want, goeie kip. Ja, goede kip. Ja. Dus moet je een stukje? Nee, dank je. Nee, ik heb net eten gehad. Nee, maar ze zijn echt heel lekker. Maar ik had nog even een vraagje. Ja. Ik ben ook een video aan het maken. Ja? Ja, mijn telefoon gaat daar. Wacht hoor, hoe wil je uitzetten? Dat is ook zo. Ja, ik hoor hem wel. Zo. Bovenop het duw. Hoi. Dat is nieuws, hè, Kees? Het is echt nieuws dit, hè? Nee, ik vroeg me even af. Het leven wordt wat duurder. Heb je nog een goede bespaartip? Ja. Ik ook. Een goede bespaartip omdat het leven duurder wordt. Ja. Extra hard leven. Extra hard leven, ja. Over. En de mooiste dingen zijn niet te koop voor geld. Dat is gewoon wel hoe het echt werkt voor mij. En bijvoorbeeld dit kost niks. De mooiste vrouw. En die mag ik een kusje en een knuffel geven. Ik ben heel duur. Ja, voor anderen. Maar je bent mijn privé. Maar gewoon, ja, dat is gewoon meer fijne dingen doen. Je kind knuffelen, hondje aaien, kippetje eten. Kan je zelf ook bakken. Kost het bijna niks. Van het zonnetje genieten. Plassen kan heel erg fijn zijn als je heel nodig moet. Meer genieten van de dingen die eigenlijk misschien niks kosten. Ja. Dat doen we sowieso te weinig. Iedereen denkt altijd, vind ik, als ik dat kan kopen ben ik gelukkig. Maar het geluk zit al veel dichterbij. Daar geloof ik in. Ja. Nou, prima, dan moet je nog even genieten, anders hou ik je een beetje van het geluk af, hè? Ja. Maar soms ben je ook niet gelukkig en dat moet je ook omarmen. Dat is ook mooi. Daar kan je altijd van leren. Dat ga je niet idee. Wat besparen. Sorry? Wat besparen. Oh ja, misschien doe je altijd heel duur boodschappen. Dat je denkt van ik ga nu in plaats van naar de Albert Heijn, ga ik naar de Aldi. Oh nee, dat doe ik niet. Nee? Dat is maar een voorbeeld, hè? Ja, ik heb geen niks te zeggen. Je hebt gehoord. Je hoort het wel, hoor. Van de pazenmond. Hallo Mike, je vreet je wat jongen aan het binnen? Oh ja, wij zijn even oorbellen aan het zoeken. We willen graag een paar met cactussen. En dan zijn we de cactusoorbellen aan het zoeken. Ken je zo'n vinden net? Nee, nog niet. Nee, maar het is van hier in de bak, maar naar de oor daar. Nee, van de ene naar de andere, klopt. Maar je mag Ja. achter de kraam staan hoor. Maar ben ze er wat dan? Ben ze er wat? Als het goed is wel. Als het goed is moet er nog 1 paar in zitten. Ja, ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. We vregen je de meesten op straat dat ze nog een goede bespaartip hebben. Dus dure tieren. Oh jee, nou, misschien wat minder eten. Wat minder ergens naar taken. Gewoon wat rustiger. Hè? Minder eten. Ja, minder eten, minder een denkkeepje. Gewoon alles even een beetje minder. Ja, maar ik toch de horeca mensen ging het ook wel wedstrijd regen, dus dan had hij nou nog wat regen. Ja, klopt. Maar ja, als je het hebt betalen, kan je net uit eten. Hè? En dan maar de eetpiraat uitheen je, maar daar werd ik net beter van. Nee, dat kan net. Nee, dat kan net. Dus ik denk dat dat op die manier het beste is. Gewoon alles een beetje minder dan. Ja.
Maar het is gelukt. Nou, doe nog even een verslag. Hoe ging dat? Ja, dat was leuk, hè? Samen op een knieën om de oorbellen te zoeken. Nou, dit is het. Maar, Anderhalve en... Ja. En nou, Dit is het. oh ja, we hebben de cactus gevonden. Nou, ik denk Dus, al van, ik hoor wel wat. Dat is niet een bespaartip, hè? Dit. Oh nee, dit is geen bespaar. Heb je nog tips om te besparen? Nee, ik zou het je zo niet, nee. Nee, gewoon alles maar een beetje minder doen. Dat is het beste om te besparen. Moet niet een eerbel in. Ja, nou zoiets. Pak 2 en dan om de beurt, hè? Zoiets. Maar anders nee, ik heb geen bespaartips daarin. Nou, best. Ik wil weer verder. Nou, dank u wel. Nou, fijn weekend, Ja. hè? Het is leuk. Ja, het is leuk. Ja, de kakte zit er. Nou, super. Nou. Heb je nog een goede bespaartip, mevrouw? Een bespaartip. Nou, ik ben met van alles en nog wat heel zuinig. Nooit wat weggooien. Dat is een hele goeie, behalve wat het echt weg moet. Maar heel veel dingen kun je vaak nog weer gebruiken. En, of iets met knutselen. Dus, Je zelf iets knutselen uit die teneden gaat. ja, ik knutsel heel veel. Vind ik leuk, met kleding bijvoorbeeld. Ik koop heel weinig nieuwe kleding. En verder nou, een beetje zuinig met gebruik. Hè? En nou, dit soort dingetjes, dat is leuk. En ik woon heel klein in Amsterdam, dus sowieso ben je daar zuinig met. En ja, wat ik altijd metnemen kan, dat zijn oorbellen, want die passen altijd in een kast. Dus ik vind het leuk, dit is de Oldenhoven. Dan kan ik Friesland nog wat promoten en dan geef ik nog een paar weg. Nou, dat is alweer een heel verhaal voor een TNC, toch? Nou ja. Ja. Hier, dank. Geen dank. Ik zou zeggen succes met het programma. Dank u wel. Want waar ben je hem van? Frieske Vlogger, ik ga een YouTube-kanaal. Oh, oké. Dus ik sta vandaag op YouTube. Ja, ik maak je een video en dan, ja, zeg je dat wel. Ik weet de meeste steden telkens wat. En een beeldsmoisje kan wel in een Friese vlog. Nou, ik heb het al wat om en ik denk van, nou, Ja, maar misschien ik kan ook wel doorgaan voor een Luter of een Franeker. In Stadsfries liep nou, toch heel ik veel. ben in Amsterdam, ik denk nou, zo klinkt het net gelijk, maar... Nee. Ik blijf de route trouw. Hè? Ja, dat vind ik wel heel belangrijk. Niet, en we zijn net in het Fries Museum geweest. Nou, hartstikke mooi. Hè? Cultuur is ook belangrijk. En we gaan nou even een bakje koffie drinken en even bijkletsen. En ik heb de alurenkaart, dat is ook een goede bespaartip. Dan ga je voor half geld door het hele land. Met de trein? Ja, ik kom met de trein uit Amsterdam. En dan ga ik met de bus naar Zuidemem in Sint-Anne. Nou, voor 2 tientjes. Kun je niet een auto voor rijden laten. Dus dat is misschien wel de beste bespaartip. Een dalurenkaart en een auto aan de kant. Hè? Auto fort. De auto weg, ja. Nou, bedankt voor het sharen deze video. Vond je het nog leuk? Doe dan toe omheen. Was meer en abonneren op de Friese Vlogger. Ja, dat is mooi snel, hè? Ik denk wel in. Geweldig.